Fijke Dauma van Haas, fysiotherapeut bij de vakantieleipploeg. Eerste keer. Is dit een beetje een soort van jongensboek wat uitkomt? Ja, nou zeker wel. Het is wel geweldig om dit mooi te maken. Natuurlijk al die mensen die hier op de Tour aankomen en het hele spektakel eromheen. Dat is natuurlijk mooi om erbij te wezen. En om onderdeel te wezen van de vakantselei DCM-ploeg, dat is echt mooi werk. Het is, ja, dat kan ik me voorstellen. Hoe is de sfeer in de ploeg? De sfeer in de ploeg is heel goed. Ja, dat gaat geweldig. Ja. Dat wielst, we moeten toch eerlijk wijzen. De prestaties binnen nog net en de toekomst is ik nog heel onwis. Merk je en voel je dat nog net? Ja, de toekomst is onwis, maar dat weet iedereen. En dat is echt wel weer een stimulans om tot het uiterste te gaan, nationaal. En wat zien te letten. En de prestaties binnen op zich wel, maar we hebben nog net echt grote successen gewoon. Wel, de laatste succesjes binnen de West tot nota. Maar ja, goed, er komt nog een week, hè, dus... Hoe is het met Liewe Westra? Ja, dat gaat steeds beter. Steeds beter. Hij heeft nog wel wat les van zijn val in de Dauphiné. En hij wordt alles steeds beter in deze Tour. Dus, er kan misschien nog wel wat verwachten. Je bent een heel soort etappes meer waar hij wat wanken in natuurlijk. Nee, de tijdrit is er nog. Maar we zullen het al wachten. Ja. Hoe gaat dat in zijn ploeg? Is het een grote familie wat dat betreft dan? Ik maar Liewe, of ben je maar Zwaan als Friesen, hebben dan ik wat meer contact? Ja, we hebben, als Friesen hebben we ook wel wat meer contact. Dat gaat toch zo. Als je dezelfde taal praten, dan heet het gauw even ergens om met elkaar. Maar we zijn wel een echt team met elkaar. Ja. Dat is wel zo, dat het merkt wel. We praten hem dan hoe? Is dat dan ik eventjes hoe dat vaak alleen nog maar hoe het fietsen of ik wel hoe horen ding? Ja, het fietsen en maar echt de blessures en ik wil horen dingen. Ja, dat is correct wat ter sprake komt. Als je een behandeling binnen, dan heet toch ik wel eens even horen dingen. Ja. Heb je dan een soort behandeling nodig deze Tour, Liewe? Want hij hier zelfs een pittige val gewoon. Ja, er zit een little kork in treien remmen. Ja. Nou, net echt een protten, maar het gaat gelukkig steeds beter. Dus. Ik net zo vol onderaan als fysiotherapeut, hè? Brutsen is brutsen. En... Ja, dat is wel zo, maar je moet wel verzorgen dat alles goed in beweging blijft eromheen. En dat de pine zo min mogelijk is. Dat het herstel toch wat optreden kan. Ja. Zo plezier nog, geniet ervan. Dank u wel, want zien.